Goedemiddag, dames en heren. Dan gaan we zo dadelijk van start met de kampioenskeuring voor de hengstveulens. Vooraf voor de monsterknechten, de aandrijvers, even de procedure. We gaan zo dadelijk als groep compleet even rondstappen. En als de jury eruit is voor wat betreft het rondstappen, dan gaan we ze allemaal de baan verlaten. Vervolgens komen ze allemaal in draf 1 keer binnen. Een volledige ronde en gaan er aan de overzijde weer uit op aanwijzing van de ringmeester. Als ze allemaal een individuele drafronde achter de rug hebben, komen ze weer als groep terug, stappen weer rond. En vervolgens krijgt de voorzitter van de jury, in dit geval Annemiek Elzinga, het woord. En die maakt de kampioen dan wel, de reservekampioen, bekend. Dat is heel kort door de bocht de gang van zaken. Lekker kort. Lekker kort. En zo dadelijk dus van start met de hengstveulens, vervolgens de merrieveulens. Dan hebben we nog een tweetal veulens bekroond met een eerste premie uit een veulenboek, dan wel stamboekmoeder. En die krijgen daarna nog een kans om te bepalen welk veulen definitief wordt gekroond als beste veulen uit een veulenboek, dan wel stamboek merrie. Dan de kampioenskeuring van de entermerries, de twentermerries en vervolgens het algemeen jeugdkampioenschap. De muziek van de firma Koopmans klinkt op de achtergrond en de kampioenskandidaten komen binnen, thans op catalogus volgorde. 7. Elvis Dit van Hipma. Joppe 537 uit een Duitse moeder van B. Hipma in Gent. 8. Dirk van West-Raven. Kanne 534 keer Pier. De moeder Sinne Fascinada, die is van Pier, van Dick Brummel en Jolanda Brummel uit Epe. Dan 15, Don van de Meikade, de Jeppe maal Tjalle van B.E. Lokhorst in Ederveen. 14, Daan Douwe van Waatzicht, de Kees 531 maal Tonjes 459 van de familie Wolfswinkel in Vlieland. Dirk van de Kadiek, de Murk 540 keer Ulbroon van Tjalling de Boer in Sint-Johannesga.
20, Douwe van der Riep. De Elger 536 keer Bartele 472 van A. Kappert in Verwert. 23, Verre H. Menzo 542 keer Alwin 469, fokkereigenaar S. Haveman in Noordbergen. 27, Diemer van de Hornezaten. De Martinez 539 keer Norbert 444 van Eldeboer in Stiens. Ten slotte Frederik van Wetterzicht, de Jeppe 537 maal Tjalle 454 van de combinatie van Dijkhuizen en Griffioen in Vollega. Dat zijn de kandidaten voor het kampioenschap bij de hengstveulens. Dan gaan we ze nu allemaal individueel in draf bewonderen. En dan hopen we natuurlijk op een aantal sprankelende optredens, flitsende optredens van hele deftige, luxe veulens. Veulens met veel statuur. En natuurlijk gezegend met heerlijke bewegingen. Van verschillende vaders in zijn algemeenheid. En het is natuurlijk ten alle tijde afwachten hoe of die veulens op willen treden in zo'n kampioensring. Ze hebben vanmorgen al even gelopen. Laten we hopen dat ze zich nu ook nog even van de beste kant laten zien. Dat was 7. Vervolgen we zo dadelijk met 8. En als het... Oh, 4 komt die nog? Oh, die. Hey, die staat hier niet. Hey. Oh, wat is dat? Ja, dat klopt. De volgorde bij mij hier in mijn lijst niet. Maar goed, excuus daarvoor. We hadden zo net dus 4. Frederik van Wetterzicht. En dat was in Jeppe keer Tjalle van de combinatie van Dijkhuizen. En dan hebben we nu nummer 7. 11 is dit van Hipma. Jeppe maal Deutschen van B. Hipma in Gent. Enige verwarring hier, maar gelukkig zijn er altijd mensen die erop attenderen dat het niet klopt. En dat proberen we dan natuurlijk even recht te zetten. Excuus daarvoor. Zijn we toe aan nummer 8. Dirk van West-Raven. En die is van Canne 534. De moeder Sinne van Sinada, sterdochter van Pier 448. Fokkereigenaar J.C. Brummel van Zuuk. In Epe, anders gezegd, Dick en Jolanda Brummel. Sinds jaar en dag natuurlijk bekend in de Friese paardenwereld. Als mijn lijst klopt, dan zouden we nu nummer 10 kunnen krijgen. Klopt dat, Rijn? Mooi. Dankjewel. Dirk van de Kadiek. En die is van Murk 540. Stamboekhengst met een triple A-score. De moeder Jannica Frida Z. Een kroonmerrie met een dubbel A. Fokkereigenaar Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. Als de volgorde correct is, gaan we naar 14 en dan gaan we naar Vlieland.
Zoals gezegd zijn we toe aan nummer 14, Daan Douwe van Waadzicht. En die is van Hengst Kees 531. De stamboek Hengst met een triple A-score. De moeder Wende van Waadzicht, een sterdochter van Tonjes 459. Fokkereigenaar, familie Wolfswinkel op Vlieland. Opnieuw een jonge Jeppe in de baan. Catalogus nummer 15. Don van de Meikade. Zoals gezegd van Jeppe 537 uit de Sylvie van de Meikade, een sterdochter van Tjalle. Fokkereigenaar B.E. Lokhorst in Ederveen. Twintig in aantocht. Douwe van de Rijp. De vader Elger 536. De moeder Veerle van de Oostwal. En die is van Bartele 472, fokkereigenaar A. Kappert in Verwert. En die Veerle is dus een stamboekmerrie van Bartele. En ook dit veulen maakt nog kans op de titel Beste Veulen uit een veulenboek, dan wel Stamboek Moeder. En dat gaan we straks bepalen. Want er loopt ook nog een merrieveulen in het andere kampioenschap uit een stamboek Moeder. Dus die twee veulens die zien we straks terug. Een jonge Menzo 542 onderweg, catalogus nummer 23, Verre H. De moeder is Gildau H, een kroon dubbel A-merrie. De fokkereigenaar S. Haveman in Noordbergen. Menzo maal Alwin. Dat is de bloedopbouw. ...22 Vardau van Marines Staten, Johannes 484 maal Tjebbe van Marines Dees en Sint Maarten in Noord-Holland.
En dan gaan we natuurlijk zo dadelijk rondstappen met de complete groep. Dan kan de jury ze nog eens een keer prima bekijken als groep. En dan zullen er uiteindelijk straks 2 overblijven die kampioen, dan wel reservekampioen gaan worden van deze hengstveulens. En het laatste veulen wat u zag, bleek dus 27 te zijn. Diemer van de Hornen zaten een Martinez 539 uit een Norbert Moeder van Eldeboer in Stiens. En de spanning stijgt en binnen afzienbare tijd zullen we via Annemiek Elzinga kunnen vernemen welk veulen de kampioen wordt van deze centrale keuring 2025 hier in Harig in Gaasterland. Eerste kampioenskeuring van deze centrale keuring. De merrieveulens kunnen zich gereed houden. De jury is nog druk aan het overleggen. De spanning loopt op. Spannende gezichten rondom de piste. En natuurlijk ook binnen de piste. Het verlossende woord wordt tot ons gesproken door Annemiek Elzinga, de voorzitter van de jury. Dankjewel Henk. De hengstveulens hebben het ons niet makkelijk gemaakt vanmiddag. We hadden vanochtend 4 kwaliteitsvolle rubrieken. Waarvan 9 in de kampioenskeuring. We hebben de prestatie van de ochtend hebben we ook meegenomen. Want sommigen lieten het een beetje zitten in de ronde. De beste 2 gaan we hier uithalen. Reservekampioen is geworden een goed ontwikkeld veulen met een sierlijke beleiding, positieve kruisligging, een goede stap en een goede draf. Dat is geworden nummer 15. Kampioen geworden is een langgelijnd veulen met een hoogbenig verticale hals, een positieve kruisligging, droog en fijn beenwerk, een ruime draf, veel souplesse. Kampioensveulen is geworden nummer 7. Gefeliciteerd! Goed, dames en heren, daarmee kennen wij de uitslag van dit veulenkampioenschap voor wat betreft de hengsten.
En onze kersverse voorzitter, Ton Wortel, die begint met de ceremonie protocolair het uitreiken van de eresjerp aan de kampioen en de reservekampioen. Kampioen dus de jonge Jeppe Elvis Dit van Hipma. Jeppe keer Deutschen van B. Hipma in Gent. En de reservekampioen gaat naar Ederveen, naar Willem Lokhorst, naar zijn Don van de Meikade. En die is eveneens van Jeppe 537 uit de tjallemoeder Sylvie van de Meikade. Een prachtige dubbelslag dus voor de kampioen van de hengstenkeuring Jeppe 537. Twee hele fraaie vertegenwoordigers van die hengst hier dus gekroond op het hoogste podium tot kampioen, dan wel reservekampioen. Bijzondere fraaie veulens die de kwaliteiten van de fokhengst Jeppe zeker ook in perspectief weten te plaatsen. Succes dus voor het team van de Nieuwe Heuvel, waar Jeppe natuurlijk ook zijn thuisbasis heeft. En het is in die zin volledig verdiend als je kijkt naar het veulenkeuringseizoen, dat Jeppe toch wel heel opvallend presteert met de hoogbekroonde veulens met veel eerste premies daar ook bij. Gelukkige eigenaren. Er wordt natuurlijk een passend portret geschoten door onze vaste fotografe Johanna Faber. En de dolgelukkige bezitters van deze jonge Jeppes. En wie weet zien we ze over 2 jaar terug op de eerste bezichtiging van jonge hengsten. Het zou zomaar kunnen als ze gezond blijven. Alle formaliteiten vervuld. Kijk ik even naar onze ringmeester Rijn Hettinga. De foto's zijn gemaakt. Goed, dan stel ik voor dat we nog een keer gaan genieten van die kampioen en die reservekampioen met deze hengstveulens. Eigenaren uiteraard nogmaals van harte proficiat met deze eer die u vandaag hier in Harig in Friesland ten deel mag vallen. Ik zou zeggen, Jeroen, een heerlijk muziekje eronder en uw applaus voor deze 2 kanjers uit de kampioensronde. Allebei met Jeppe 537 als vader. Applaus, dames en heren, de kampioen en de reservekampioen. Elvis Dit van Hipma en Dirk van Wes-Raven. En die Don, die Dekselse Don van de Meikade. Feest vanavond in Gent en in Ederveen, denk ik. Deftig in zijn front ook. Kijk eens eventjes. Zie ze eens marcheren hier in deze piste in Harig. Een lust voor het oog. 2 jonge Jeppes op het hoogste treedje van het ereschavot. En wat wil een mens nog meer? En ook een bijzonder moment, naar ik aanneem, voor onze nieuwe voorzitter. Ton Wortel, die hier het spits afbijt voor wat betreft het huldigen van een kampioen.
Gaan we zo dadelijk vervolgen met de medicine. En als het klopt, dan komen ze in de volgende volgorde binnen. 35, 40, 41, 46, 53, 55, 54, dat moet natuurlijk andersom. 53, 54 en 55 en dan 61 en 62. ...54 Eva van de Meijkade nog niet gemeld in de vooropstelling. De volgorde zo dadelijk bij de medieveulens dus. Ik herhaal er nog een keer. 35, 40, 41, 46, 53, 55, 54, 61 en 62.
35. Donij Famke van de Middeldiek van de hengst Jeppe 537. Uit Famke B. stermerrie van Johannes 484. Fokkereigenaar H. Koenjer in Nieuw-Leusden. Dan 40. Feitje van de Ridderdiek. En die is van kampioenshengst Johannes 484 uit de moeder Tienke R. En die is van Alwin 469. Fokkereigenaar familie Duiven in Harpert. 41. Doutzen K. van de Boyemaheert. En die is van Tiemen 503 uit de Maan van de Boyemaheert. Een sterdochter van IJzer 489. Fokkereigenaar P. Klaber in Lutjegast. Dan 46. Famke van de Joremerlene. Van Hengstieren 501. Uit de moeder Nienke van de Joremerlene. Sterdochter van Tiemen 503. Fokkereigenaren Evert en Tineke van der Hoek in Cubaert. 53. Faya van de Dulve. Vader Jeppe 537. Moeder Pronkje van de Dulve. Een sterdochter van Boet 516. Fokkereigenaar BPH van Tilborg in Wijk en Aalburg. 54. Eva van de Meikade. En die is eveneens van Jeppe. Uit moeder Klaske van der Bijlen. Die is van Doortje 24 van Willem Lokhorst in Ederveen. Dan 55. Dame Utegrachten van Hilbrand 525. De moeder Queen van Groot Altena. En die is van Auwert 514 van Michiel Schothorst in Soest. En dan gaan we naar 61. Donna van de Stoeken. En die is eveneens van Jeppe 537 uit Lijntje van het Hakkenveld. Een sterdochter van Tjebbe 500. Fokkerfamilie Vulmer in Lunteren. In eigendom bij Stoeterij de Stuken BV in Wolvega. En last but not least. Esmee WT van de Boerdam. En die is van Mans 543. Moeder Jenna van de Mietwaai. Een sterdochter van Epke. In eigendom bij de Fokster. Tineke de Boer in Noordwijk. Dat zijn de kandidaten. En als eerste hebben we dan de drafronde gehad van Donij Famke van de Middeldiek. En de dames Slootjes, Waaier Blom en Van Gastel verantwoordelijk ook hier voor de uiteindelijke klassering van de nummers 1 en 2. Anders gezegd de kampioen, dan wel de reservekampioen bij de Merrieveulens. Feitje van de Ridderdiek was dat de Johannes keer Alwin. Dan gaan we door met de Doutsen van de Boyemaheert, de Tiemen keer IJssen. Van P. Klaver in Lutjegast. Altijd weer spannend of die veulens net zo lekker willen lopen als bij de individuele presentatie van morgen. Dat is altijd afwachten, dat weet je met veulens namelijk nooit. En dat maakt zo'n kampioenskeuring altijd ook weer verrassend. De Tiemen maal IJssen. We gaan door met 46. Famke van de Joremerlene. En die is van Tierde 501. Die komt uit een Tiemenmoeder genaamd Nienke van de Joremerlene. En die is van Evert en Tineke van der Hoek in Cubaert.
En terwijl het teruggekeerde zonnetje het beeld wat feestelijker maakt, hopen we natuurlijk ook dat hetgeen we hier binnen kunnen bewonderen aanleiding is tot plezier en vreugde. En we gaan eens kijken hoe de kansen liggen van 53. Opnieuw een jonge Jeppe die hier wel een overduidelijk visitekaartje ook weer afgeeft. Betreft hier Faya van Dulven, Jeppe Maalboet uit de fokkerij van WPH van Tilborg in Wijk en Aalburg. Mooi gebouwd ook, mooi opwaarts. Toch redelijk uniform in types, toch ook allemaal die jeppes voor zover we dat kunnen constateren met elkaar. Dan gaan we naar 55. En dan wordt het al een beetje spannend. We hebben er nog 3 kandidaten voor het hoogste podium. Fokker Michiel Schothorst, ook een grote naam in de fokkerij van Friese paarden binnen het KFPS uit Soest. Ik heb het over als ze tenminste binnenkomt. Ze heeft andere plannen, zo lijkt het wel. '54. Eva van de Meijkade. En die is eveneens van Jeppe. Uit een Duitse moeder. Opnieuw succes. In elk geval een kampioensronde voor Willem Lokhorst uit Ederveen. '54 dus. Eva van de Meijkade. Lekker lichtvoetig bewegend. Dan nu 55. Dame uit de Grachten. En dat is een Hilbrand 525 uit Queen van Groot-Altena. Een veulenboek Merrie van Auwert 514 en die is van Michiel Schothorst in Soest. Waar ze naartoe willen, maar niet naar de hoofdpiste. Dat is wel de bedoeling. Nou, die Dijkselse dame uit de Grachten, dat had nog enige voeten in de aarde voordat ze dan hier toch de piste betreed hebben. Hoop in een aansprekende erafronde.
Hilbrand 525 keer Auwert 514. Afkomstig dus uit een stamboekmoeder. Deze Hilbrand van Michiel Schothorst uit Soest. En dan nog 1 en 62. En dan gaan we weer rondstappen. Ik hoor een heel voorzichtig applausje. Het mag van mij gerust ietsje meer. Dan kunnen ze best tegen. Het is inderdaad een Dekselse dame. Gaan we door met de 61, neem ik aan, Donna van de Stoeken. En die is eveneens van Jeppe 537 uit een Tjebbe-moeder Lijntje van het Hakkerveld. Fokker Volmer in Lunteren en in eigendom bij Stoeterij de Stoeken BV in Wolvega. Jeppe maal Tjebbe. Just one more to go. 62. Mans keer Epke. Catalogus nummer 62. Esmee WT van de Boerendam. Fokker, eigenaar Tineke de Boer in Noordwijk. En dan vragen we ze zo dadelijk natuurlijk weer binnen. En dan krijgen we dezelfde procedure als bij de hengstveulens. Uiteindelijk bepaalt de jury welke 2 veulens binnen mogen blijven. En vervolgens worden gekroond tot reserve, dan wel kampioen. En aansluitend hebben we dan nog een 2-tal veulens in de piste die gaan strijden om de titel beste veulen uit het veulenboek, dan wel stamboek moeder. Gaan we weer rondstappen. En de dames Slootjes, Van Gastel en Galema, die overleggen nog druk, wegen voors en tegens tegen elkaar af. En dan neem ik aan dat zo dadelijk onze lintendames fraai in Fries kostuum gestoken de piste betreden in het gezelschap van onze voorzitter Ton Wortel, die voor de tweede maal hier een kampioen en een reservekampioen mag huldigen. Is het zover? Verlos ons, Jolanda Slootjes. Ja, we zijn eruit en dat wil niet zeggen dat het makkelijk was. Want wat hebben we genoten van de kwaliteit die we nu in de baan hebben gezien. Ik hoop dat dat voor jullie net zo geldt. Wat zijn we mooi bezig met onze fokkerij van de Friese paarden. Prachtig koppel, eerste premie Merrieveulens terug in de baan. Die vanmorgen zijn uitgeselecteerd om nu mee te doen met het kampioenschap. En dan bekijken we alles weer even opnieuw. We gaan niet meer echte aantekeningen in. Een kampioenschap is een blanco lei. En we hebben dus met name gekeken naar de types, de bouw, de stap en de draf.
En voor ons is geworden een heel mooi reservekampioen. Catalogus nummer 53, Proficiat. En dan blijft er nog 1 titel te vergeven. Een veulen wat zich ook heel goed liet zien. Met name vanmiddag in de kampioensring. We waren het er alle 3 eigenlijk vrij snel mee eens en hopelijk jullie ook. Kampioen is geworden catalogus nummer 55, Proficiat. Goed, daarmee kennen we dus ook na een spannende ontknoping de uitslag bij deze Merrie Veulens kampioen. En u hebt het Jolanda Slootjes horen zeggen, fantastische kwaliteit, met name in de breedte. En aan onze voorzitter Ton Wortel de eer om het kampioenslint voor 55 uit een veulenboekmoeder wel te verstaan, deze jonge Hilbrand 525 van Michiel Schothorst in Soest, die hier triomfeert en een reservekampioen voor de fokkerij van de familie van Tilburg in Wijk en Aalburg. Stal Dulve, de reservekampioen. Deze Jeppe keer Boet. Van harte proficiat allebei. Ja, de harde wind wellicht ook debet aan toch enige opgewondenheid. Felicitaties voor familie Schothorst uit Soest. Naast hun stralende kampioen van de hengst Hilbrand 525. Team van Manen, gefeliciteerd uiteraard. En opnieuw ook succes voor Jeppe 537 met de reservekampioen. 2 hele fraaie veulens hier op het hoogste treedje van het ereschavot. En onze vaste fotografe Johanna Faber, die maakte nog een aantal mooie beelden van. En ook vanaf deze plek uiteraard gelukwensen aan de dolgelukkige eigenaren. Een fraai wandbord uitgereikt door onze voorzitter, de heer Wortel. Complimenten en dank ook aan de jury. Goed, als alle formaliteiten dan zijn afgerond, dan gaan we hopelijk onder applaus vanaf de tribunes genieten van een ereronde. Ik zou zeggen, team van Manen, laat ons nog maar eens even genieten van deze jonge Hilbrand. Hier gekroond uit de veulenboekmoeder nog wel. Tot kampioen 2025. Uw applaus, dames en heren. Ik zou zeggen, Jeroen, een passend muziekje erbij. En ook voor Stal van Dulve, uw waardering voor de reservekampioen, deze jonge Jeppe. 2 topveulens in de piste.
Dan hebben we natuurlijk nog het aanwijzen van het beste veulen uit een veulenboek, dat wel stamboekmoeder. Nou, de kampioen die is hier al binnen uit een stamboekmoeder. En dat betekent dat we nog in afwachting zijn van de andere kandidaat voor diezelfde eretitel. En dat betreft uiteraard nummer 20. Dit jaar dus voor de laatste maal te bewonderen, deze keuring voor het beste veulen uit een veulenboek, dat wel stamboekmoeder. Het gaat tussen 55 en 20. En het wordt zo dadelijk aan u bekendgemaakt door Jolanda Slootjes. En uiteraard is 20 de jonge Elger die nu in draf rondgaat. Uit een stamboekmoeder. Douwe van de Rijp. En hij komt uit een Bartele moeder. Mooi lichtvoetig bewegend. Fraai van bouw ook. Luxe. Toch een fraai succes ook voor de veelbelovende jonge Elger 536, die ook in tuig met A.G. Okkema dit seizoen veelvuldig te bewonderen was op onze nationale concours, piekevenementen en daarbij ook behoorlijk aan de weg timmerde. Goed. Dan is de beurt nog een keer aan het team van Manen met de jonge Hilbrand. En dan gaan we zo dadelijk na dit moment van bepalen van het beste veulen uit het veulenboek, dan wel stamboekmoeder, gaan we door met de intermerries. En die kunnen deze kant alvast opkomen. Komen ze allebei uiteraard nog even stappen terug in de piste. Dit jaar dus nogmaals voor de laatste maal te bewonderen in deze hoedanigheid de verkiezing van het beste veulen. Met ingang van volgend jaar dus verleden tijd, zowel op de centrale keuring als op de fokdagen. Destijds in het leven geroepen vanuit de Fokkerijraad om de fokkerij met name met stamboekmerries te promoten en aan te moedigen.
En blijkbaar is men tot de conclusie gekomen dat dat doel bereikt is. En vandaar dat men heeft besloten om daarmee te stoppen. Het woord is aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. En deze twee veulen bewijzen natuurlijk dat je uit een veulenboek of stamboekmerrie natuurlijk ook een hele goede nakomeling kan fokken. Dat bewijst hier catalogus nummer 20 en catalogus nummer 55. Zoals gezegd, kampioensrondjes zijn altijd weer blanco. We hebben gekeken naar de snap, het type en natuurlijk de draf. En ik hoop dat jullie het met mij eens zijn dat voor ons beste veulen uit een veulenboek of stamboekmerrie is geworden catalogus nummer 55. Proficiat! Nou, dat was de toelichting van Jolanda Slootjes. En ook voor deze winst in deze competitie zou je bijna zeggen. Een duel tussen twee hele beste veulens. Wat uiteindelijk opnieuw beslist wordt in het voordeel van het veulen van de familie Schothorst uit Soest. Een dubbelslag dus. In Friesland zeggen we dan het kin net op. Nou, opnieuw een fraai bord voor de familie Schothorst. Ze hebben een paar minuten terug ook al een fraai bord ontvangen. Workumer aardewerk in optima forma. Het is aan onze voorzitter Ton Wortel voorbehouden om dat fraaie wandbord uit te reiken. Een blijvende aandenken en herinnering aan de bekroning van Heuvelen tot niet alleen kampioen, maar ook nog het beste veulen uit een veulenboek Moeder. Van harte proficiat nogmaals. Gaan we even aan de kant ten behoeve van het onvermijdelijke fotomoment. Is het gelukt, Johanna? Dan gaan we nog een ererondje maken, denk ik. Arie, aan jou de eer om uw applaus nogmaals voor en de kampioen en beste veulen uit een veulenboek Moeder. Uit de fokkerij van de familie Schothorst in Soest. Heerlijk, lichtvoetig en opwaarts bewegend. Proficiat en applaus. Dankjewel, dan gaan we zo dadelijk vervolgen met het kampioenschap van de jeugd. Als eerste de Enters. Drie Enters zo dadelijk in de piste 66, 69 en 70. En van de Twenters gereed houden 75, 80, 83, 87, 88 en 90. En dan hebben we natuurlijk na afloop van het Twente-kampioenschap ook nog het algemeen jeugdkampioenschap, waarbij de kampioen en de reservekampioen van de Enters opnieuw ook de piste betreden om ook het algemeen kampioenschap van de jeugd te betwisten.
De 3 intermerriën welke de strijd gaan aanbinden met als inzet het kampioenschap van deze leeftijdsgroep. 3 kandidaten, zoals gezegd, 66, 69 en 70. 66, Oske van de Lege Geen. De vader is Tiere 501. De moeder Hotske van de Lege Geen. Ster dubbela van Rommert 498. Fokkereigenaar Ties Fopma en Gouw. 69, Amber van de Ridderdiek. Van de Hengst Kanne 534 uit Lieske van de Ridderdiek. Een kroon dubbela merrie van Omer 493. Fokkereigenaren familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. En last but not least 70, Annelies van de Hegenterp. En die is van Tierde 501 uit een Epkemoeder. Dunia van de Meikade. Fokker J.D. Terpstra in Marsum en in eigendom bij S. Heijink Wielens in Vragender. De drafronde van Oske van de Lege Geen. Mooi gedragen, opwaarts bewegend. Met het team van de Mersken in actie. Om uiteraard ook hier proberen hoge ogen te gooien. Uw aandacht zo dadelijk voor 69, Amber van de Ridderdiek. Van de veelbelovende jonge hengst Kanne 534, sport met een triple A-score. Uit Lieske van de Ridderdiek, een kroonmerrie met een dubbel A, moedersvader Omer 493. Daar komt hij. Mooi gebouwd ook, qua ontwikkeling vergelijkbaar met de Oske van de Lege Geen. Ja, wie heeft dan de beste beweging in huis? Dat gaan we meemaken. En uiteraard de deskundigheid staat in het midden van de piste. De dames Slootjes, Elzinga en Van Gestel. De laatste kandidaat, Annelies van de Hegenterp. De tiende uit Dunia van de Meikade, de ster Merrie van Epke 474. De fokker J.D. Terpstra in Marsum en in eigendom bij S. Heijink Wielens in Vragender. Dat zijn de 3 kandidaten. De Twentermerries kunnen deze kant op komen. Gaan we nog even overleggen hoe laat of we de finales vanmiddag van de Pavo Friso Florian bokaal beginnen. Wordt intern nog even overlegd en zo gauw we daar enige kennis over hebben, dan hoort u dat van ons. Gaan we met de 3 kandidaten voor het jeugdkampioenschap weer rondstappen. En dan is het aan de ladies hier in de piste. Oske van de Lege Geen, Amber van de Ridderdiek en Annelies van de Hegenterp. Goed, de jury is eruit en ik geef met alle genoegen het woord aan Annemiek Elzinga voor het bekendmaken van de reservekampioen en dan uiteraard de kampioen. Een kleine maar goede groep. Reservekampioen is een jeugdig luxe enter. Langgelijnd, hoogbenig,
correcte stap, ruime draf met een goede techniek. Reservekampioen is geworden nummer 70. Kampioen is geworden een goed gebouwd enter, sterke bovenlijn, een zeer ruime en goede stap. De draf is mooi in balans, krachtig en een goed voorbeengebruik. Kampioen is geworden nummer 66. Gefeliciteerd! En dat betekent dat het misschien vanavond wel feest is in Gouw bij Ties Fopma. Het zou zomaar kunnen. En misschien ook wel feest in Vragender bij de familie Heijink Wielens voor hun reservekampioen. Annelies van de Hegeterp. Prachtig succes voor stal Fopma, die hiermee hier een fraaie kampioen weer in de piste hebben staan. Felicitaties van onze voorzitter. Complimenten aan de trainingsstal van de Stal de Mersken uiteraard. Ook voor de familie Fopma natuurlijk een prachtig herinneringsbord. Eén van de vele, ik zou zeggen, ga er maar mooi naast staan. Voor een felicitaties uiteraard van de jury voor de kampioen. Voorbrenger Engels Ierdema. Een trotse en gelukkige eigenaar Ties Fopma. Age Okema van Stal de Mersken en uiteraard mevrouw Fopma, dolgelukkig met deze volgende triomf. Het fokken van een stamboekhengst was ooit al een hoogtepunt. En dan ook weer een fraai succes hier in Harig voor deze kampioen. En natuurlijk ook van harte geluk gewenst. De reservekampioen. Gefokt door de Terpstra in Marsum en in eigendom bij S. Heijink. Wielens in Vragender. En ook hun krijgen natuurlijk de oprechte felicitaties. Heb je ze allemaal op beeld vast kunnen leggen, Johanna? Gaat de eigenaar van de reservekampioen er nog naast staan als het mogelijk is voor een foto? Gaat u er maar even bij staan. Goed. Uw attentie graag even voor het plaatje. Ja, dan zou ik zeggen, gaat u allemaal even bij elkaar in de midden staan. Dan gaan wij nog een keer genieten. En ik zou zeggen, Jeroen, even een passend erenrondje met lekkere muziek. En dan komen ze nog een keer uw applaus voor Oske van der Legegeen. De tiende maal rommert van Ties Fopma in Gouw.
En Annelies van de Hegeterp, reservekampioen 2025. En er komen zo dadelijk nog alle 4 de kampioenen en de reservekampioenen van de Enters en de Twenters terug. En dan gaan we bepalen wie algemeen jeugdkampioen 2025 gaat worden. Ja, toch een mooie, opvallende score voor de tierde 501. Zowel de kampioen als de reservekampioen bij de Twenters op zijn naam kan bijschrijven. En dan maken we ons op voor het laatste onderdeel van deze eerste dag voor wat betreft het keuren aan de hand. En gaan we straks natuurlijk door met de Florian Friso bokaal dressuur. En de finale, of de halve finale moet ik zeggen, van die dressuurcompetitie Florian Friso bokaal, dat is om 4 uur en dan binnen. Dus niet buiten, maar binnen zal die halve finale plaatsvinden. 4 uur. De kandidaten voor het algemeen jeugdkampioenschap. De verkiezing van de algemeen jeugdkampioen 2025 die gaat tussen 75, 80, 83, 87, 88 en 90. Als eerste 75. Imke uit de Grachten, de Gosse maal Marcus van Michiel Schothorst in Soest. Waldina van Oostenburg. Menne 496 uit Gesina van Oostenburg. Vader Alwin 469 van Arie de Hoek, Dragster Compagnie. De beurt is aan 83. Yves van Daliahof. Komt u maar. 83. Yves van Daliahof. Uit de combinatie Boet 516 keer Tiemen 503. Fokker Cor van Engelerhoven in IJzendoorn en in eigendom bij JJA Vrolijk in Ommeren. ...87, Jente van de Lindeboom. Vader Hilbrand 525 uit een beertmoeder Yveske van de Lindeboom. Fokker HAM Smink in Amersfoort... ...in eigendom bij JH van Manen in Kesteren.
88. Welmoed van Hornezaten. Vader Tieren 501 uit Venat van de Hornezaten. Een sterdochter van Norbert 444. Fokkereigenaar El de Boer is 10. En tenslotte 90 Wieke van Schuilenburg van Hendrik Eppinga in Oude Merdem. Dat zijn de kandidaten voor het jeugdkampioenschap, het algemeen jeugdkampioenschap. En dan gaan we weer rondstappen. Gaan we rondstappen, daar zijn we al mee begonnen. In deze laatste spannende finale. Waarbij bepaald gaat worden wie hier wordt gekroond tot spannend wie van de Twenters hier het kampioenschap gaat grijpen. Mooie jeugdige Twenters, sommigen al iets verder in ontwikkeling. Maar ja, we zijn langzamerhand ook al in de richting van de herfst aan de gaan. September, oktober, dan zie je die paarden soms toch nog veranderen. Deze groep zullen we dan volgend jaar kunnen bewonderen als alles meezit op de stamboekopname. Weer zo'n belangrijk moment. De jury is nog druk aan het overleggen.
wie van deze 6 kanjers uiteindelijk zullen worden gekroond tot reserve, dan wel kampioen. Het verlossende woord wordt tot ons gesproken door Jolanda Slootjes. Ja, en het werd nog even spannend. We hebben er nog even goed nagekeken. Vaak wordt er gezegd van ja, kampioenschap halen we alleen uit de draf. Maar zo is het natuurlijk niet. We pakken alles weer even mee, ook weer even opnieuw de beenstanden. En we hebben voor de reservekampioen gekozen voor een paard wat heel mooi, sierlijk belijnd is. Grootramig paard. Die misschien wel waarschijnlijk in verband met zijn grootte nog wat kracht mag winnen. Maar een hele correcte draf liet zien. En een goede stap. Reservekampioen van de Twenters is geworden. Catalogus nummer 83. En voor de kampioen bij de Twenters hebben we gekozen voor een paard met een goede stap. En een paard wat eigenlijk de meeste souplesse liet zien in de draf. Kampioen van de Twenters is geworden catalogus nummer 80. Proficiat! Dankjewel, Jolanda Slootjes. En een prachtige uitbarsting bij trainingstaal van de Mersken. Het echtpaar De Hoek in aantocht voor de felicitaties in ontvangst te nemen. Waldina van Oostenburg, de Menne Keer Alwin. Uiteraard ook felicitaties voor de reservekampioen Yves van Daliahof van de hengst Boet 516 uit een teamenmoeder Fokker Cor van Engelenhoven in IJzendoorn en in eigendom bij J.J.A. Vrolijk in Ommeren. En ook voor hen natuurlijk oprechte gelukwensen. De zoveelste hoogtepunt in het bestaan van Arie en Aukje De Hoek uit Drachter Compagnie. De dolgelukkige eigenaren van deze kampioen. Een fraaie kampioen en een hele fraaie reservekampioen. En dan maken we ons op voor het slotstuk zo dadelijk, waarbij deze 2 kampioenen het nog een keer op gaan nemen tegen de kampioen van de Enters en de Twenters. En dan bepalen we daaruit dus het algemeen jeugdkampioenschap. Reserve. Goed. Zijn we zover, dan gaan we met Angus Iedema en Age Okkema nog een keer genieten. En dat doet natuurlijk de familie Van der Hoek hier vanaf het middenterrein. De jonge mennen uit Drachter Compagnie Waldina. Uw applaus. Een fraaie, heerlijk bewegende kampioen. En dan de reserve kampioen Yves van Daliahof. De jonge Boet. Van de familie Vrolijk in Ommeren. Voortreffelijk voorgebracht door het team van de Nieuwe Heuvel. Nou, de koek is nog niet helemaal op. We hebben nog een toetje voor u.
De 2 beste enters en de 2 beste Twenters die gaan nog een keer strijden om het algemeen jeugdkampioenschap. Het overall jeugdkampioenschap 2025 is aanstaande. En de Florian Friso bokaal halve finale zal plaatsvinden binnen om 4 uur. Dan gaan we ze natuurlijk nog een keer bewonderen zo dadelijk in draf. Te beginnen met de 66. De kampioen van de hengst Tierde uit de fokkerij van Ties Fopma en Gouw. Deze Anske van de Lege Geen. Kan ze nog potten breken in dit overal kampioenschap. Met Tjalling Dekker aan het witte hoofdstel. Dan de reservekampioen Annelies van de Hoge Terp. Eveneens van Tierde uit een Epkemoeder van mevrouw Heijink Willens in Vragender. Stan Derksen doet zijn uiterste best om haar optimaal te presenteren. Angus Iedema is on the way. Met de kampioen Baldina van Oostenburg. Menne 496 keer alweer 469. Ferrari en Aukje de Hoek uit Drachter Compagnie. En de laatste kandidaat voor het Algemeen Jeugdkampioenschap 2025, Yves van Daliahof. Boet 516, de vader uit een teammoeder. En J.J. Vrolijk in Ommeren is de eigenaar. Fraai gemonsterd door het team van de Nieuwe Heuvel. En dan gaan we nog een keer rondstappen. En dan gaan we naar de ontknoping van deze donderdag. Die tot dusver, wat dat betreft, behoudens een paar regenbuien voortreffelijk verlopen is. En natuurlijk verwachten we u morgen allemaal terug voor de Koninginnenrubrieken. 3-jarigen. Een recordaantal inschrijvingen vergeleken, zeker bij vorig jaar, is weer toegenomen.
En dan natuurlijk zaterdag, maar zover is het nog niet. Eerst gaan we morgen genieten van die 3-jarigen. Terwijl de kampioenskandidaten voor het Algemeen Jeugdkampioenschap nog een keer rondstappen. En dan horen wij zo dadelijk per microfoon van, in dit geval Annemiek Elzinga, wie hier kampioen, dan wel reservekampioen overal 2025 zullen gaan worden. Ze zijn eruit en ik geef met alle genoegen het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Wat een goede rubriek, wat een prachtige jeugd. Reservekampioen heeft de beweging de doorslag gegeven. Een lang gelijnd paard, goed stappen, draf met veel balans en souplesse. Reserve is geworden nummer 80. Gefeliciteerd. Kampioen is geworden een luxe en jeugdig, goed gebouwd, ruime stap, de draf mooi in balans, veel buiging in het achterbeen en een goed voorbeengebruik. Kampioen is geworden nummer 66. Eigenaren, gefeliciteerd. Grote blijdschap hier op het middenterrein bij de kampioen. En die komt uit Gouw. En de reserve. En die komt uit Drachter Kompanijen. Je zoon haast zeggen, het is een Fries feestje. Een prachtig slotstuk. En het team van de Mersken in extase bijna. Met alle successen. Van harte geluk gewenst. Het is toch een eer om zulke paarden te mogen. Zo is het. Een mooie reclame. Voor de firma. Opnieuw wandborden voor... Een boppenslag, zeggen we dan op zijn Fries. Dolgelukkige eigenaren. Dat was het overal kampioenschap bij de jeugd. Een fantastische winnaar. Hij zegevierde in Blauwhuis, in Harig moet ik zeggen uiteraard. En hij zegeviert hier ook in Harig opnieuw. Op Gasterloske Groen. En ook gelukwensen voor de reservekampioen. Uw waardering en applaus voor deze kampioen en reservekampioen. Klapt u nog maar even mee. Feest in Gouw en in Drachter Kompanijen. Tjonge, het venijn zat in de staart, zowel letterlijk als figuurlijk. Toch hebben we kunnen genieten van een hele mooie keuringsdag met wisselende omstandigheden.
waarbij bijna dijkbewaking afgekondigd moest worden. Maar ik hoop dat u hebt genoten en we zien u graag morgenochtend natuurlijk weer voor het vervolg van deze keuringsdagen hier in Harig. Dank voor uw aanwezigheid vandaag. Dank aan alle juryleden, ringmeesters, voorbrengers, trainingstallen. Ik hoop dat ik niemand vergeten heb. De firma Koopmans voor het geluid uiteraard. En onze backup in het secretariaat onder aanvoering van Alice Boy.